Ik was op vakantie natuurlijk en daar heb ik mijn telefoon. Ik heb hem niet in het water laten vallen. Op een gegeven moment zat ik op een boot en de zee was zo rough dat er heel veel water in de boot kwam. Dus ik was doorweekt. Dus ook mijn telefoon was doorweekt en die is toen kapot gegaan. Dus ik kon ook geen foto's maken en dat soort shit op vakantie. Dus ik heb even een nieuwe telefoon gekocht. Een Honor 6X, omdat die maar €250 was. Ik heb geen geld voor meer. Ik heb dus een micro sim, 3FF volgens mij. En er moet een 4FF nano sim in. En dat staat overal op internet, natuurlijk op de officiële kanalen van knip het niet. Dus wat ga ik doen? Ik ga het knippen. Maar eerst, omdat we dit gisteren ook binnen hebben gekregen en de geur zo ontzettend vreemd is van deze kaars. Dat is wel wat gehoord. Ga ik dat ook even proberen. Heeft er iemand een vuurtje? Jawel, geef. Kijk, daar is die. Dat. Niemand wil namelijk het aanzetten, omdat het zo'n vreemd fucking geur. Ga die kaars weggeven, toch? Nou ja, deze was namelijk ook nog eens gesneuveld, want er hoort glas omheen. Okay. En dat. Ruikt gewoon naar kaars. Dus dat valt alleszins mee. Ik ga even kijken of ik misschien een tutorial kan vinden. Want ja, ik kan me voorstellen dat je gewoon precies alles eraf knipt. Wat er omheen zit van het plastic. Maar dat betekent ook dat je natuurlijk een beetje in het koper moet knippen. Ik ga dat gewoon een beetje op gevoel doen. Ja. Ik ga het gewoon doen. Fuck die fucking tutorial. Hoe hoog die moet zijn. Oh, dat is precies de maat. Nee. Dat is het niet. Ik hoop namelijk vooral dat de schaar genoeg en ik hoop dat de kaars me een beetje begeleidt. Dat is best scherp. Dat ging heel makkelijk. Zo, puntje eraf. De fabriek die kan het niet beter. Ik heb nog nooit zoiets zo strak ergens in zien zitten. Dus ik ga nu gewoon in mijn telefoon stoppen. Ik had deze telefoon eigenlijk mee op vakantie moeten nemen, want hij zou hele vette foto's moeten maken. En hij heeft dual sim, dus had ik ook nog eens gewoon zo'n lokaal simkaartje erin kunnen stoppen. Maar dan had hij ook kapot geweest nu natuurlijk, dus dat is ook weer niet. Ik weet niet, er kraakt iets. Ik hoop niet dat het in mijn telefoon was. Ik zet hem aan. Tenminste, achter me te gniffelen. Ik hoop dat het om de items is en niet om mijn telefoon. Hij doet nog niks. Ja, ik voel hem trillen. Powered by Android. Zo, liquid, alles. Het is ook een 5,5 inch, dus ik moet ook nog straks een beetje wennen aan hoe groot het ding is. Dit duurt me natuurlijk veel te lang. Ik hoop dat het alleen voor de eerste keer is. Of dat het niet door mijn simkaart komt.
Emui. Emui. Dat is mijn skin. Hopelijk gaat die er zo snel mogelijk af. Select a language. Deutsch. Next. Select a region. Samoa, Singapore of the United Kingdom. Wat is dit nou weer? Hè? Oké, select a region. Australië, Bahama's, België, Gibraltar, Hongkong, India, Ierland, Macau, Maleisië, Malta, Nauru, dat ken ik niet. Nieuw-Zeeland, Pakistan, Papua Nieuw-Guinea, Samoa, Singapore of the United Kingdom. Geen Nederlands. Dan voel ik me toch het meest verbonden met Papua Nieuw-Guinea. Dus daar gaan we. Wi-Fi. Blammo redactie. Password. Zeg ik niet. Ja, wat is dit nou weer? Hij heeft nog niks gezegd over mijn kapot geknipte simkaart. Dus. Komt toch door die kaas. Ruiken jullie al wat of niet? Van die kaas? Ja, genoeg. Ja? Ja. Is het heel vies? Ik vind het wel meevallen. Ja, het is gewoon een beetje apart. Het heeft iets van brilcreme samen met een soort van verbrand hout. Wat wel past natuurlijk bij Diablo. Password incorrect. Oké, toppie. Nog een keer. Moet het gewoon zijn. Connecting. Het is ook wel een ding dat ik al mijn telefoonnummers staan nog op mijn oude telefoon en niet op deze simkaart. Omdat ik niet wist dat die zomaar nat zou worden. Dus ik ben heel benieuwd hoe het password incorrect. Blammo guest is toch gewoon 8x8? Nee. Allemaal inloggen. Allemaal gepiept en gelip weggeblurd hier. Helemaal top. Je kan iedereen gratis wifi krijgen. Ja, gratis wifi. In Amsterdam-Noord. Connected. Allow updater to access the SD card. Die heb ik erin gedaan. Er staat alleen maar muziek op, dus dat mag. Scanning. Next. Terms and conditions. Agree. Enhanced internet experience. Wat is Wi-Fi Plus nou weer? Helps you intelligently choose between Wi-Fi and mobile data. The service obtain la hazla. Allow. Have another device. Ja, dat heb ik. Oh, hier gaan we hoor. Copy Google accounts. Het zou echt vet zijn als dat kan. Make sure that your other device is on and unlocked. Nee, dat is het nog niet, dus dat moet ik nu gaan doen. Het lijkt erop dat het allemaal is gelukt, deze hele spannende GameKings Extra. Zonder torturiel, met een geurkaars, met een nieuwe telefoon. En met straks de livestream waarin volgens mij ik en JJ Rainbow Six Siege gaan spelen. En Sniper Elite 4. Dus tot dan.